De worm heb je... Maar waarom heb je er dan weggehaald? Dat die niet goed waren. Ik hoef niks te doen. Wat een huis moet ik opruimen? Waar is het huis? Ga beneden kijken, je heet dat boven. Het is beneden op de bank. Je moet toch wat jij nu naar fietsen spelen. Ik wil alleen maar fietsen spelen te gaan. Ik ben toch niet ermee? Nee, bij wil deze. Ik ben toch niet ermee? Zie je het? Zo.